Wij zijn oranje. Het EK is dit weekend begonnen. En om de jeugd er warm van te krijgen, wie er in Tietjek een oranje festival. Er zijn er 6 spellen zijn er vandaag. Bij elk spel, jongens, bij elk spel staat een begeleider. En die legt dan het spel wel uit. En een spelletje duurt een kwartiertje. En halverwege hebben we weer pauze. Dus dat komt helemaal goed. En niemand houdt ons tegen deze keer. Ja, we zijn hier in Tietjerk op de sportfilm van Tietjerk. Wat hier aan de hand is, we hebben hier samen met Rietjerk, VV Rietjerk en SV Zuurwoude organiseren we hier een oranjebal. Dat is eigenlijk een initiatief vanuit de KNVB. Maar wat houdt eigenlijk in om de jongere jeugd in beweging te krijgen. Nou, we hebben in Zwaard een voetbalvereniging en ik in Rietjerk. Maar het is mooi om met de trein, dus Rietjerk, Tietjerk en Zwaard, met de trein wat te organiseren. En dat is de reden dat we hier in Tietjerk aan het voetballen binnen. Terwijl we normaal altijd of in Rietjerk of in Zwaard voetballen. Die speeltjes zijn al je namen kregen en die ben al je ter ere van een voetballer van het Nederlands elftal of het Nederlands dames elftal. Dus dribbelen als Lieke Mattes bijvoorbeeld en skoppen als Van Persie. Ik neem maar eens wat voorbeelden. En die speeltjes ben je er al in verwerken. En het is uiteindelijk het doel dat vooral leeftijdsklassen daar een leuk element in zit. Ik heb al 10 keer gescoord. Wow, wat goed hé. Daar. Ben je zo goed? Ja. Op de vraag waar Europees kampioen worden zou, wisten deze bij wel antwoord. Nederland! Het meid was wie belangrijker dan winnen. Want voor Eldebeen wie de nijdeteert een oranje presentje. Maar of wie er hier des ableert bij wie?